Welkom bij Coach.nl, mijn naam is Pieter. We staan hier vandaag in onze fotostudio van ons logistiek centrum in Leeuwarden. Middels deze video geef ik graag uitleg van deze BMW X5 X-Drive 50e. Aan de rechterzijde van de auto vind je hier de tankklep. Om deze te openen druk je op een knop in het interieur wat ik je zo laat zien. We gaan nu door naar de bagageruimte van de BMW. Om de achterklep te openen druk je op de knop onder het logo. De achterklep is in twee delen te openen. Zo heb je het bovenste gedeelte en het onderste gedeelte. Op het onderste gedeelte heb je ook de knop om de auto te laten zakken. Om bijvoorbeeld zware spullen in te laden. Wanneer je de achterklep hebt geopend zie je hier een aantal dingen. Zo heb je daar de tas met de laadkabels. De auto is voorzien van een dubbele bodem. Hier vind je aan weerszijde een haakje voor bijvoorbeeld een winkeltas aan op te hangen. Hier een 12 volt aansluiting. En door middel van deze knop klapt de trekhaak uit. Wanneer je de trekhaak hebt uitgeklapt, zie je hier de stekker. En om de trekhaak weer in te klappen, druk je weer op de knop. Om de achterklep te sluiten heb je de keuze uit twee knoppen. Zo heb je deze knop voor het sluiten van de achterklep en het vergrendelen van de gehele auto. En deze knop is voor alleen het sluiten van de achterklep. We gaan nu door naar de achterbank van de BMW. Wanneer we deze deur open doen, zie je hier een zonnescherm en een knop voor het bedienen van je elektrische ramen. De achterbank is voorzien van ISOFIX. Middenarmsteun met twee bekerhouders en opbergruimte. Op de middenconsole vind je twee ventilatieroosters, de knoppen voor de stoelverwarming van de buitenste twee zetels, opbergruimte, een 12 volt aansluiting en twee USB-C aansluitingen. Hier achter op de stoel heb je nog een bevestigingspunt voor accessoires en een USB-C aansluiting. Daaronder vind je hier nog extra opbergruimte. Op de linker voorzijde van de auto vind je hier de laadpoort. Deze open je door op te drukken. Wanneer je gereed bent met laden, doe je de klep zo dicht. Deze auto is voorzien van Comfort Access. En wanneer je deze deur open doet, zie je hier de speaker van het Harman-Kardon Sound System. De knoppen voor de stoelmemory functie en de knoppen voor het vergrendelen en ongrendelen van de auto van binnenuit. Deze knop is voor het openen van je kofferklep. Je spiegelbediening links en rechts en je raambediening rondom. Met deze knop open je de tankklep en wanneer je twee keer aan deze hendel trekt, open je de motorkap. Hier heb je het bedieningspaneel van je lichten. Je kan hier kiezen tussen dimlicht aan en de automatische stand. We raden altijd aan om op de automatische stand te rijden. Deze knop is voor je mistachterlicht. De auto is ook voorzien. Een automatisch schotellicht. Deze is alleen te bedienen wanneer de dimlichten op de automatische stand staan. Door middel van deze knop scroll je door verschillende menus met betrekking tot je boordcomputer en je instrumentariumpaneel. De auto is voorzien van een elektrisch verstelbaar stuurwiel te bedienen door middel van deze knop. Om de stoel te bedienen heb je de keuze uit een aantal knoppen. Zo heb je de knop in de vorm van het zitvlak en de rugleuning. Door middel van deze knop bedien je de lendensteun. De oppompbare wangen bedien je door middel van deze knop. Het is ook voorzien van een extra uitschuifbaar zitvlak. Deze te bedienen door de knop onder het zitvlak in te drukken en het zitvlak naar voren of naar achteren te schuiven. We gaan nu zitten achter het stuur van de BMW. Om de auto te starten doe je voet op de rem en druk je op de startknop. Op de linkerzijde van het stuurwiel heb je de bediening van je cruise control en op de rechterzijde de bediening van je multimedia systeem. Achter het stuurwiel vind je twee schakelflippers, een min en een plus, voor wanneer je zelf wil schakelen met de automatische transmissie. Aan de rechterzijde achter het stuurwiel heb je de bediening van je ruitenwissers.
Om deze in automatische stand te zetten, doe je deze een tik omhoog, zodat hij in de auto staat. We gaan nu verder naar het centrale display van de BMW. Deze is voorzien van een aantal widgets, een aantal sneltoetsen, je klimaatbediening hieronder. Dit is het homescherm. Je kan vanuit hier naar het scherm met verschillende apps. Je klimaatbediening, je navigatie, je multimedia en je telefoonfunctie. Het scherm is te bedienen door middel van touchscreen en door middel van de centrale iDrive-controller op de middenconsole van de auto. Als je op muziek drukt, zie je hier welke radiozender je hebt geselecteerd. Je kan vanuit hier makkelijk en snel een radiozender opzoeken en opslaan. Je kan ook de audiobron veranderen. En wanneer je telefoon hebt verbonden door middel van Bluetooth, kan je je Bluetooth streamen. Als je navigatie drukt, zie je waar je bent op de kaart en wat het dichtstbijzijnde tankstation of laadstation is. Om een bestemming op te zoeken, druk je op bestemming zoeken. Je kan vanuit hier makkelijk een adres invoeren. Als je op het ventilatielogootje klikt, zie je hier het menu met betrekking tot je klimaatsysteem. Je kan hier verschillende dingen aanpassen, de ventilatiesnelheid, de luchtstroom, de temperatuur. Je kan het ook allemaal automatisch laten doen door op auto te drukken. Je kan hier ook nog individuele instellingen aanpassen. Zo kan je het bovenlichaam van de bestuurder bijvoorbeeld warmer of kouder zetten. En die van de voorpassagier. Je kan ook de stoelverwarming configureren. En je stuurverwarming configureren. Hier zie je de standklimaatregeling. Je kan je door middel van de app of door het vertrekschema zelf een tijd bepalen wanneer de auto een bepaald klimaat heeft voor het instappen. Als je op telefoon drukt, zie je hier je telefoonscherm. Om je telefoon te verbinden, druk je opnieuw telefoon verbinden. Vanuit hier kan je makkelijk je eigen telefoon verbinden. Om de temperatuur aan te passen, druk je op deze knoppen en om de stoelverwarming of je stuurverwarming te activeren, druk je op deze knoppen. Hieronder heb je twee ventilatieroosters, een aantal sneltoetsen met betrekking tot je multimedia systeem, je volumeregeling en je gevarenlichten. Deze knop is voor je vooruitontwazeming en achteruitverwarming. Hier heb je twee bekerhouders opbergruimte. Een 12 volt aansluiting. De bekerhouders zijn tevens gekoeld en verwarmd door middel van deze knappen. Op de middenconsole vind je hier de keuzehendel van de automatische transmissie. Deze bedien je altijd door je voet op de rem te houden. Om hem in de vooruit te zetten, doe je de keuzehendel naar achteren. En om hem in de vooruit, achteruit. En om hem in de achteruit te zetten, doe je de keuzehendel naar voren. Om het vervolgens weer in de parkeerstand te zetten, druk je op de P. Deze knop is voor het activeren en deactiveren van je parkeersensoren. En als je op deze knop drukt, open je menu. Met betrekking tot hybride rijden, kunt voor de battery hold functie kiezen. Zo houdt de auto de batterij op spanning voor wanneer je bijvoorbeeld later de stad ingaat. Hier heb je de knoppen voor verschillende rijmodi, sport, hybride, elektrisch. Deze knop is voor de hill descent control. Het houdt dus ook voorzien van een auto hold functie. De auto houdt nu zelf de rem vast wanneer je bijvoorbeeld stilstaat op een helling of een stoplicht. Wanneer je weg wil rijden, hoef je alleen het gaspedaal te toucheren. Deze knop is voor de... De auto is ook voorzien van een elektronische parkeerrem, te bedienen door middel van deze knop.
Hier heb je de centrale iDrive-controller met hierboven een aantal sneltoetsen, een terugknop hieronder en een optieknop om verschillende menu's te openen. Om door verschillende menu's heen te gaan, bedien je de draaiknop en om een menu te openen, druk je op de knop. Hier heb je nog de knop voor het instellen van de rijhoogte van de luchtvering van de auto. In de middenarmsteun heb je nog extra opbergruimte en een USB-C aansluiting. Dit was de video met de uitleg van deze BMW X5 X50e. Als je nog vragen hebt, hoor ik dat graag.